Om 1:09 werden we oproepen voor een brand op een composteringsterrein in Waterswoord. Zo gaan om brandend restafval, plastic, wat een protte zwarte reek veroorzaken. Wij zijn erheen gegaan. Er is eigenlijk vrij vlot middelbrand maken omdat er brand uitslaand weer. En daarop volgend is er grote brand maken omdat we de waterwinning goed hebben. Dus er is groot watertransport komen en daarom is grote brand worden. De gemeente Dantumadiel was al het omwenners om Ruten en Dwarren dicht te houden. Achter het bedrijf zit nog een piekenhouderij. Ja, de boren hier, dat is een scharrelpiekenbedrijf. Er zitten enkele duizenden pieken in. Dat weer eventjes spannend. De daggoorten daarvan ben ik een beetje trosmolten. Maar daar is heel accuraat op inzet en dat is behouden worden en die pieken hebben geen gevaar. Bij de bron binnen geen verwonden vallen en er is geen asbest vrijgaan.